Of geen waar, het wintersportseizoen in Terhenne is joe het feestelijk iepenen. De recreatieondernemers hebben hege verwachtings van dit jaar. We hebben de drone die wel goed geerwerken. Dus we gaan ondertussen ook in Terhenne de grootste verhevloot van die grutter is dan die snits. Dus we kunnen alle typen boten, kunnen meestal hier voor lietse doorrakjes, toch hele grutten van 15 meter en meer. Dus daar verwacht je het van. We hebben weer naar restaurants erbij, dus het is gewoon heel leuk om hier te komen. De vloot in Terhenne is dit jaar flink uitbreiden. Vierders wordt er van deze maanden aan een nieuwe chameleon-serie op de landelijke televisie uitgestuurd. Daar denken ze in Terhenne van te profiteren. Dat is natuurlijk grotendeels hier toch wel in een jouwe opname en we her naar de oren plakken. En de chameleon zelf, dus hier in het dorp had erop inspelen. Je had een heel nieuwe boerderij ingericht, een nieuwe rondvaart en zo. Dus het is inderdaad wel nieuw. Dus we gaan ervan uit dat we daar behoorlijk het meeste van krijgen.